Hallo, ik ben Mirjam Ceres en ik ga vandaag met jullie een winterpagina maken. Heel eenvoudige technieken. Gaan wij gebruik maken van de duizenden dingen dabber, glue dots en de Cremotion glitter sheets. Ik ga stap voor stap aan jullie laten zien hoe we tot deze leuke winterpagina komen. Als eerste heb ik van een restje cardstock wat ik niet meer gebruik een golfrandje afgescheurd. Die golfrandjes worden de mal. Voor mijn berglandschap. Wat ik ga doen is de mal precies op mijn cardstock leggen. Even de dapper een beetje schudden. En dan ga ik heel rustig tamponeren op de rand, op de scheurrand van de cardstock. Het is wel de bedoeling dat je bovenaan begint en naar beneden toe werkt. Want anders haal je je schabloon door de natte verf heen en dan krijg je allemaal vieze strepen over je blad. Op deze manier ga ik het hele blad bewerken met een dabberrandje. Ik heb het hele blad bewerkt. Ik heb ervoor gezorgd dat het schabloon niet overal op dezelfde plek eindigt in het begin, want anders krijg je overal dezelfde lijnen. En ik heb ook op sommige plekken de schabloon iets in elkaar over laten lopen. Dan krijg je meer diepte erin. Hij is nu nog wat kaal. Dus ik heb ervoor gekozen om wat sneeuwvlokjes erin te dabberen. Moet je heel voorzichtig doen met de dammen, want anders zie je het plastic randje. Dus heel zachtjes aanstippen. En zo ga ik het hele blad vol stippelen. Ik heb de foto's al gemat met een zilver papier. Dat komt lekker fel eruit. Krijg je echt een beetje winteruitstraling. Ook van Cremotion, hè? Ook van Cremotion. Ja. Heel erg mooi. Ik had het laatste velletje, dus moet ik weer ernstig bij bestellen. Het gaat heel erg hard in de winkel. Oké, okay, ik ga daarbij bestellen. Wat ik heb gedaan is een randje snijden in de sneeuwrand. En daar steek ik dan zo de foto in. Okay. Deze techniek is op de website al een keer te zien, een apart filmpje met kerstpapier. Je hebt de foto's erin geschoven. Aan de achterkant ziet het er zo uit. Je kan ze gewoon loslaten zitten aan de achterkant. Als je hierboven maar goed vastplakt. Het volgende wat ik heb gedaan is met de glue dots en de glitter sheets wat glitteraccenten op de bladzijde en op de foto's aanbrengen. Dat ga ik je nu laten zien. Maar eventjes, ja, dat is de leeftijd. Okay, maak een klein beetje los. Kijk eruit dat op de andere glue dotjes wel het beschermlaagje blijft zitten. Want ze hechten heel erg snel. Je krijgt ze er heel moeilijk af. Het is ontzettend goed plak. Je kan het er heel makkelijk aftrekken. En vervolgens, ja, dat had ik natuurlijk even open moeten maken alvast. Maar gelukkig gaat dat heel handig. Echt over nagedacht van Cremotion. Goed voelen. De ruwe kant van de glitter sheet moet op de glue dot gedrukt worden. Ik leg hem op de glue dot. Druk het even heel goed aan allemaal. Ik trek dan het glitter sheetje los. En voilà. Een heel leuk glitteraccent. Is bijvoorbeeld ook heel erg leuk als je een kerstboompje wil versieren om kerstballetjes erin te glitteren. Ze zijn in verschillende kleuren te krijgen, dus je kan er een heel leuk effect mee bewerkstelligen. Nou, en zo zijn ze dan als het helemaal af en gedroogd is. Ik wens jullie veel plezier mee. Tot de volgende keer. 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 En nu nog Marianne. Wat zeggen we dan? Tot de volgende keer.